In het asfalt zelfs is er niet meer van te zien. Maar toch is deze dik in Gerkeskleester de eerste in het noorden dat rubber erin zit. Die autobanen die worden eigenlijk versnipperd tot rubberbolletjes en op die manier komen ze door het asfalt heen. En daardoor ontstaat er een demping in het asfalt, waardoor je dus minder oerlast op de gevels hebt. Dat gaat bijna tot dat er 90% van het geluid van de wielen in feite eigenlijk gereduceerd wordt. Het is ineens alsof je zweeft van wat gebeurt er? Ik hoor niks meer. Ja, oh wacht even, ik rijd nog steeds. Rijkswaterstaat en gemeenten willen zien hoe het asfalt in de praktijk werkt. Daarom is deze testbaan online. Op heel iets meer plekken in Nederland komen zulke testbanen. Jonsmeu Drachten levert het asfalt in Friesland. En 400 meter, hoeveel autobanden ben dat nou? Nou, het product wat wij erin taffen, dat komt uit Amerika. En daar werd er mij adverteerd dat elke kilometer rijbaan in de snelweg, dat ongeveer 1250 autobanden is. Zo, dat binnen dus nog wel wat. Hier. Ja, dat is een heleboel. En wie had er genoeg hier, dus wat dat betreft aan kind wel. En die autobahn moet het lood bij de sneldiek dus weerombrengen. Ontnota hier lood ze asfalt volle minder lang mooi als gewoon asfalt. Dus wie het net zo populair. De wegbeheerders klagen enorm dat het maar 7 jaar hooguit aan levensduur heeft. Geluid vond men op dat moment belangrijker als de langere levensduur van een mengsel. En hier proberen we de levensduur toch weer op te krikken tot toch boven de 10 jaar. Hoewel het nog een testbaan is, willen de belutsenen rubberpeef in kwatten op heel iets meer dieken in het noorden lissen. Er is heel grote belangstelling, zoals je zien kennen. Er zijn uit heel Noord-Nederland komen hier op ouw. Provincies Friesland, Rijns en Drenthe zijn er, de grote steden. Dus ik denk dat er wel meer van komt.